In de Jouterveensnis zit op dit stuit zo'n 250 man. Eer komen ze weer vrij. Het doel is dat ze net weer weerom komen. Dus krijgen de gevangenen verschillende cursussen, trainingen en opleidings. Je kunt eigenlijk het zo gek niet noemen of de gevangenis biedt het heftruckcertificaten, reinigersdiploma's, dus waar je allemaal buiten dus iets aan hebt. En kijk, dus het gezegde van ja, je gaat er slecht in en komt er nog slechter uit, denk ik niet meer dat dat aan de orde is. Het begint bij jezelf. Dat is bloot het dreig om op het rechte paard te blijven. Meer dan de helft slaagt het net en dat is te verklaren. Je moet je voorstellen, als je aan een tijd hier binnen 4 muren zit en je komt buiten de muur, dan is de recidive heel groot en de meeste zijn zeer beïnvloedbaar. Zoeken hun oude netwerk weer op. En wat gebeurt er dan? Dan gaan ze of weer stelen of ze vertonen het oude gedrag en dan komen ze weer in detentie terecht. In 2014 is het project uiteenzet. Hierlijks worden de 30 ex-gevangenen begeleid. Wij gaan ervoor zorgen dat mensen weer niet terugvallen en ervoor zorgen dat ze onderdak krijgen, uitkering en dagbesteding. Intussen had hij met elkaar al 4 achter de tralies zitten. Na elke dag nog een hier en dan neer weg. Dit is echt mijn laatste detentie. Kijk, ik heb een hele lieve dochter van 16 jaar die de papa nodig heb. En straks weer gewoon lekker aan het werk. En deze misstap mag gauw vergeten. En ja, ik word er oud voor, denk ik. Als 48-jarige hoor ik je niet meer rond te lopen, dan moet ik er zijn voor mijn kind. Dat is ook wat me sterk houdt, mijn dochter. En waar ik aan denk ook en waar mij de motivatie geeft om hier niet meer terug te komen natuurlijk. Ja, ja.